ik een opmerking maken? De kleur. Als ik Ozu zie, hè, Ja. dan had ik iedere kleur scooter verwacht, behalve die kleur. Ja. Of had je geen zoiets van, ik wil een kleur hebben, dat moet gewoon knallen met Nee, mij. dan heb ik gekocht in Purmerend en hebben ze gebracht. En toen zei de kerel tegen mij, ik doe je weg omdat ik uitgemaakt werd als homofiel. Oké. Dus ja, maar En? dat maakt mij dus niks uit. Hè. Dus, Oh, dus dat gebeurt hier ook? nee, hier nee, je voorstellen dat niet. Nee, In voorzetten dat nee, niet? volgens je voorstellen nee. Nee. Er wordt ook niet gefluisterd? Ik denk het wel. Denk het wel, ja. Maar ja. even voor de... Oh nee, het maakt ook geen rol uit, dus of ze dat nou zeggen of nee. Maar het is natuurlijk wel blits, Ja, opvallend. Ja, de vrouwen zien er helemaal gek op, hè. Oké. Oh, Het is niet alleen maar scooter hè, die opvallend is. nee, ja, die indruk had ik al. Oh, dat dacht ik ook al, ja. Waarom, zou ik vragen? Ja, geen idee. Wat ziet je van elkaar? Kennissen? Buren? Ja, buren. Geen woont op? 10. Op 10. En ik, En- woon, en ik woon op 63, dat is een stukje op de spek en dit is op de kamp. Oh ja. Op de spek de Zeem dan ook, hè? Ga een stuk door, Ja, richting de Maas. Ja, klopt, ja. Wat ik dan ook wel weer grappig vind, is Den Baard. Is dat een... hoe lang duurt ze erover eigenlijk? Ik heb hem nou, denk ik, is dat ongeveer 3 jaar. En waarom? Dat is mooi. Te lui te scheren. Nee, dat niet, maar gewoon, ik doe dat gewoon. Omdat ik bij een baardkapper was ik in, nee, ik was bij de, hoe heet dat, Pearl in Horst, bij de brillen dingen allemaal. Ja, de brillen Het was zo'n kerel, hij een baard, te zet tegen mij van, dat zou ook mooi staan zetten in een baard, moet dat te graaien. En dan moet er naar een baardkapper gaan. En dan ga ik nou om de aardweek naar de baardkapper, dus maar de baardkapper is nou zeg maar, was hier niet dicht vanwege de corona. En nu ga ik de 31 maart ga ik naar de baardkapper in Venlo bij Verholt. Maar ik denk bij mezelf van een baardkapper. Kent ze het niet zelf? Nee, ik weet niet. Stond er geen, Ja, je kunt er zelf. stond er geen filmpjes op YouTube? Jawel, dat staat er ook bij op YouTube. Dat is zelf door, maar als je dat knipt dan denk je van shit, dan ben ik wel verkeerd aan het knippen. En dan moet er weer bij knippen en dan blijft later is het toch allemaal een beetje schijven allemaal. Ja, en voor dat soort wedstrijden best zoveel een beetje knippen dat er niks meer over is. Nee, dat klopt. Dat klopt, ja. Hey, wat doe je verder in de dagelijks Helemaal niks. leven? Helemaal niks. Ik ben afgekeurd. Ik heb een pallet met 800 flessen witte wien op mij gehad. In 2009 is een ongeluk, dat was toen bij Wijntransport. Ik was door loedsbaas. Ja. En het was in een drukke tijd net voor Kerstmis en toen moest ik mij helpen door. En toen is er een pallet van 2 uur bovenop me gevallen. Wie kan zoiets gebeuren? Ja, dat is niet goed gestapeld. En, Maar je leeft er net onderdoor of je wordt er nee, aan het ik werk? was er aan het terug aan het halen, iets in de pallet. En te veel van boven is er schijnbaar bovenop me gevallen. Met 800 flessen witte wien. En ik heb ze hebben mij toen willen ophalen met de helikopter, maar toen was het heel slecht weer. En toen zijn er 2 ambulances gekomen, hebben ze mij uitgegraven. En hebben ze mij naar Nijmegen, het ziekenhuis gebracht. Uitgegraven? Uitgegraven, ja, onder de flessen allemaal. Nee. En de Radboud heb ik 2 maanden gelegen en 4 maanden in Sint Maarten, in Nijmegen. En ongeveer een maand in coma geweest. En toen werd ik wakker in Sint Maarten. En toen dacht ik, waar ben ik nou? Ik ben er nog dat ik thuis was, want ik vind ook de eerste maand ongeveer in coma geleden werd er dus niks. Maar de tweede maand heb ik ook bezoek gehad van Hully Doos. Daar werd ik gar niks van vanaf. En toen wordt goed coma? Uit coma, ik werd gar niks meer vanaf, helemaal niks. Dus de eerste mond nadat het goed coma wordt, dat is allemaal weg? Dat is allemaal weg. Daar wil ik helemaal niks. Ik ben alleen maar in Sint Maarten ben ik wakker. Toen dacht ik van, wat is mijn kamer? Ik heb een tussenboven goed kamer, slaapkamer. En ik dacht, wat is dat dan? Wat is dat nou voor een klein kamertje? Ja, nee, maar ik heb 17 pletjes boven mijn hoofd. Ik heb geen bot meer in mijn linkerhoofdhelft. Nee. Er zit geen bot meer in. En dan hebben ze zo 14 hierboven, 3 in de kaak, hier een ijzerplaat in. En dus nee, en dat ken ik niet ook dan dit.
dus je zou bijna zeggen, wonderen bestaan nog, dat ze het overleven. Ja, dat zei de chirurg ook toen ik het ziekenhuisstoor werd ontslagen. Toen zei hij van, mannetje, je hebt meer dan 100% geluk gehad dat je het overleefd hebt. En dat je ik heb hier 4 man die in de rolstoel gezeten nog allemaal. En ik heb hier een ding gehad, een gesproten 4 man. Dus ja. Man, wat best er dan weer... Ja, ik wat ben... best er dan weer... Dat verklaart veel, hè? Ook de kleur van de scooter. pardon? Dat verklaart veel, ook de kleur van de scooter. Ja, dat klopt. Het is een wonder, ja. Geen klap van de molen gehad, maar een... Ja, ik heb Ja. al... We hebben hem zien liggen in Radboud. Ja. Was echt, Verschrikkelijk. echt hard benauwd. Maar ik weet er helemaal niks meer vanaf. het Van was het, een headbanger vroeger. nog Hij is zo lang steeds. hoor. Ja. En nou hebben ze, toen werd ik wakker uit coma. En toen was deze kant nog lang en deze kant was gaan elkaar geschoren. En ja, dat zocht niet uit en toen ben ik naar de kapper doorgegaan. Hé, maar dat ziet er dan nog gelijk uit, man. Ja, hebben ze heel mooi gedaan, ja. Ja, Maar dat is nog allemaal die eigen hoor. dat is mijn eigen, maar als ik... Het is geen Ronald de Boertje of zo wat er op die... Nee, nee, dat klopt. Dat ken ik ook, ja, dat is speuler, ja. Maar dan, als ik zo doe op mijn hoofd, dit voel ik al. Dit voel ik al. En deze kant, niks is in een body, hè. En ik heb ook geen muts op, ik kan geen muts opzetten. Want dan zit ik zo echt van... En laat eens aan, toen het zo koud was. dan ga ik niet naar buiten. Want Dan als het, zeg maar, als het koud is, als het niet wijd is, dan gaat het wel. Maar kijk, ik heb constant het gevoel tinteling in mijn hoofd. En dat ben ik nou eens in 2009 gebeurd, dat is nou 2021, dus daar ben ik 10 jaar al voorbij. Kijk, daar wende een klein beetje aan, maar het blijft constant. De tinteling blijft gewoon. Dat is heel raar. Dat is echt, dat is niet te beschrijven. ik moet zeggen, nu ze mij dat verhaal vertelt, ik vind het wonderbaarlijk wie ver dat ze terug is gekomen. Ja, dat zeggen de meesten, ja, dat klopt, ja. En ja, ik ben ook heel veranderd, zeggen ze allemaal, dat ik praat met iedereen. Ja, Wordt het vroeger meer een Einzelganger dan? Ja. Ja, en nu is een burgemeester van Mogenvoort. Met een paars-roze scooter. Paasroze scooter, ja. Ik ken geen één burgemeester die zich op zo'n manier verplaatst. Maar moest het ik zelf ook nog wel eens kniepen, zo af en toe van ik heb dat overleefd. Nee, want ik werd totaal niks meer van het ongeluk afverteld. Want ik ben na het ongeluk, toen ik thuis was, ben ik elke week, dinsdagsmiddags, naar Wijntersport gegaan. Toen was het Wijntersport nog in Broeksevoort. Nu zitten die in Horst, gaan ze naar Loerts. En ben ik gaan kijken daar. Maar dan werd ik ga niks. Ik kan me totaal niks meer herinneren. Maar goed ook, zeggen ze. Maar... En daar is ook geen een bak geld gekregen omdat er fouten worden gemaakt ik met stapelen? Ik heb of, wel geld gekregen, maar ik kreeg ook geen huursubsidie meer, geen zorgtoeslag. Wat ik een hele slechte zaak vind hier in Nederland. Doe best 100% afgekeurd, Ik ben 100% afgekeurd. maar je kreeg geen zorgtoeslag. Geen zorgtoeslag, geen huurtoeslag. En daarom kreeg omdat ik heb een geld gekregen. En daar werd elk jaar van mijn dingen werd er zoveel geld van afgehaald. Van de Belastingdienst. Maar ze weten niet dat ik maar een heel karig loontje heb dan. Want buurman zei van, of bijna buurman, zegt van vroeger worden een headbanger. Is die muzieksmaak ook, is het alleen maar Koos Albers tegenwoordig? Of, Nee, dat is het niet. Dit is nog steeds hard rock, heavy metal, death metal, black metal. Maar ik ken nimmer gans. Ik ben let's, voor de corona toen, ben ik nog één keer naar KISS geweest. Concert, het afscheidsconcert van KISS. Met een kameraad van mij. Vroeger ging ik 4 keer in de week naar hardrockconcerten in binnen- en buitenland. Maar tegenwoordig is het, ik ken nimmer vuur afstaan. En vroeger stond er vuur aan, met wel stage dive en alles. Wat wel op de, en als mij nou iemand op mijn kop springt of wat houdt of wat zo. En ik heb wel een helm opzet. Ik heb ook een helm voor de eigen fietsers. Maar dat doe ik niet, want het zit niet zo'n helm op. Het is een uitgebouwde helm naar links toe, met siliconen erin. En ik slap ook met een siliconen helm op. Hè. Want ik kan niet. daar kan je zich niet op leggen. Ik kan er op deze kant 5 seconden op de kussen liggen bij mij. En door naar
Dat is niet te beschrijven, het gevoel. Woont ze alleen? Ik woon nou alleen, ja. Daar had je op dat moment van het ongeluk ook geen relatie of zo? Jawel, ik was getrouwd en ik had een dochtertje van 3 maanden was ze al volgens mij, Vita. Die was net 3. Ja, toen dat ongeluk gebeurde, ja. Maar daar is ze nog wel contact mee met die Ik dochter? heb al contact met mijn ex-vrouw ook, ja. En dat is goed? Dat is goed, maar die woont een stuk verder weg, ja. Waar woont die dan? Wat denkt u? Hoe kwam Bibi? In Zwitserland. Oh. Dat is lastig. Ja, dat is mogelijk gelukkig met de verleger kan ik erin. Want ik heb eerst aan de chirurg gevraagd of ik wel moet verlegen met mijn pletjes in mijn hoofd. 17 pletjes zitten erin. En toen zei hij, dat is een goede vraag. Dat weet ik niet, zei hij. En toen ben ik naar de arts gegaan, naar in Venlo, waar ik toen ook een jaar heb fysiotherapie gehad, ergotherapie, psychologie daar, een jaar lang. En toen ben ik daar aan de arts gevraagd en hij zei van, dat moet ik eerst eens een keer onderzoeken, want ik heb er nooit meegemaakt, zei hij. En toen zei hij toch later van, je mag wel verlegen, want ik kan wel erin rijden. Maar ik kan niet verder rijden dan Eindhoven, dat is bij mij de concentratie is hier moeilijk als ik alleen in de wagen zit. Want ik ben dan wel eens naar Düsseldorf geweest, mijn dochter wegbrengen en heb zelf mee gereden. En dat scheelt wel allemaal. Ja. En ik heb een paar keer gereden, dus dat vind ik wel eens voor mooi. Ja. Ik ben blij dat ze er nog best. Ja, dankjewel meneer. Ja. Want anders hadden we dit gesprek ook niet gehad. Nee, dat klopt. Had je gewoon nooit leren kennen. Nee.